Ziekenhuis Vicquerie heeft onlangs het coronafonds in het leven geroepen. Daarmee wil het ziekenhuis gelden ophalen die gebruikt worden in het onderzoek naar het virus. En dat betekent, als ik dat samenvat, dat in Vicquerie hebben ruim 400 mensen opgenomen gelegen met een corona-infectie. Ruim 10% op de intensive care. De rest van de mensen gelukkig niet op de intensive care. Dus ruim 375 mensen op de afdeling longziekte en interne geneeskunde. En wat we eigenlijk al in een vroeg stadium gedaan hebben, is dat we alle gegevens van die mensen verzameld hebben. Omdat we allerlei vragen hadden over: wat is dit nu voor ziektebeeld? Hoe kunnen we het beste voorspellen of mensen meer of minder ernstig ziek worden? Hoe kunnen we ze het beste behandelen? En om al die vragen te kunnen beantwoorden hebben we gegevens verzameld. We hadden absoluut niet de tijd en de energie om daar onderzoek mee te doen in de acute fase, want we moesten vooral voor onze mensen zorgen. Maar nu hebben we al die gegevens dus in een verzameling, in een databank noemen we dat dan, verzameld. En daar willen we dus graag onderzoek mee doen. De belangrijkste vragen zijn of we een model kunnen maken waarmee we kunnen voorspellen of mensen goed gaan of niet goed gaan, om het maar simpel te zeggen. Dus wie moet überhaupt opgenomen worden? En als je opgenomen wordt, hoe groot is dan het risico dat je op de intensive care belandt of zelfs komt te overlijden? We willen onderzoek doen naar het voorkomen van bloedstolseltjes, longembolieën, wat vaker blijkt voor te komen bij mensen met corona-infecties dan we gewend waren. We willen onderzoek doen naar mensen die niet naar de eerste hulp zijn gekomen tijdens die coronaperiode. Het lijkt erop dat heel veel mensen bijvoorbeeld met een hartinfarct of andere aandoeningen gewoon niet naar het ziekenhuis zijn gekomen. Hoe komt dat dan? We weten niet of dat zo is, hoeveel mensen dat waren, dat willen we onderzoeken. We willen specifiek onderzoek doen bij ouderen. Dat is natuurlijk een oudere categorie geweest die getroffen is, maar er zijn ook jongeren. Kunnen we die mensen van elkaar onderscheiden? Zijn er kenmerken waardoor juist de jongere ziek wordt of de oudere ziek wordt? Eigenlijk allemaal van dat soort vragen. Burgemeester Luc Wienans is ambassadeur van het coronafonds. Ander ding is natuurlijk dat wij als Limburg en Brabant hier echt in de brandhaard hebben gezeten van het virus. Hier wonen de patiënten, hier wonen de mensen, hier is de kennis opgedaan. Dus hier moet het ook gebeuren. En ambassadeur van het fonds is voor mij vooral heel belangrijk om mensen te stimuleren en te motiveren van als je het ook belangrijk vindt dat wij dat onderzoek goed kunnen doen en dat het adequaat gebeurt, is daar gewoon geld voor nodig. Wij hopen natuurlijk dat er geld vanuit de overheid komt, misschien vanuit Europa of wat dan ook. Maar wij zijn er ook van overtuigd dat we eigenlijk iedereen nodig hebben om daar toch iets in te betekenen. Vicquerie is daarnaast gestart met een nazorgtraject. Dat levert een wisselend beeld op. We hebben nu de eerste 40 mensen gezien in de afgelopen 2 weken. Die dus ook als eerste ontslagen zijn in die piekfase. En daar zie je echt een aantal mensen die grote klachten hebben, nog met name moeheid, kortademigheid, gewoon niet kunnen functioneren. Mensen die ook nog in werkprocessen zitten en gewoon niet kunnen werken. Er zitten ook mensen tussen die relatief weinig en sommigen helemaal geen klachten meer hebben. Maar er zijn ook echt veel mensen die fysiotherapie, revalidatietrajecten en allerlei aanvullende behandelingen nodig hebben. En ook daarvoor geldt dat we niet goed weten, wat kunnen we dan het beste doen. Dus ook dat is iets wat we willen onderzoeken.